Wij kennen dus vrijwilligers haast net iets meer om te vragen van worst je skimmaatje, want het wordt net skinner als dit. Wij hebben een prachtige vereniging. We hebben een van de grootste verenigingen van Friesland. Wij ontvangen mensen hier graag. Mensen komen hier graag over het algemeen. Maar ik schaam me voor de accommodatiewerk ze in ontvanging had. En als ik bijvoorbeeld sport hier heb, dan hoor ik mensen ook al klagen. Ja. Wij hebben een heel versnipperd gebouwenbestand. Dus wij zoeken dan 6 zo'n gebouwen renoveren, opnieuw inrichten maken. Eerst in wat kleiboxen, verderop wat kleiboxen, daar ben kleiboxen. Dat moet nou ompakt worden. Dus na één gebouw. En sterker nog, dan hebben we net alleen nog het voetbal in één gebouw, maar dan gaan we al die andere partijen die meedoen, daar ik bij. Dus het wordt een multifunctioneel centrum en dan gaan we geen last meer van die versnippering, van die nutsontsluitingen, van hege energierekeningen, want die hebben wij echt. In coronatijd kost het hier een soort geld. Ja, het zal ook geen energielabel A-West, denk ik. Nee. Ze gaan met dat geel ook, maar oors dan zou het nou verder kennen. Ja, en dan hopen je hem in de toekomst dat in ieder geval de kleiruimte van de scheidsrechter een fatsoenlijke kleiruimte is. Nou, net alleen van de scheidsrechter, maar voor iedereen. Voor de muziek in de verenigingen, voor uw eigen spelers, maar ook voor de scheidsrechters. Ja.